Vroeger, toen we honden bestraften, was het eigenlijk makkelijker. Het was eigenlijk gemakkelijk om dan een hond op te voeden. Hè. Alles wat je zag, elk gedrag dat je zag dat je niet leuk vond, ging je bestraffen. En het doel was dat enkel het gedrag dat leuk was, overbleef. Het resultaat was wel dat we heel onvoorspelbare honden kregen natuurlijk. En er heel wat bijtincidenten waren. Maar het was een gemakkelijk hanteerbaar model. Vandaag gaan we honden nog heel positief gaan benaderen. Maar honden zijn in C niet veranderd. Ze gaan nog altijd gedrag aanbieden dat we niet leuk vinden. Opspringen, puppy bijten, plassen waar we het niet graag hebben, in de zetel springen als we het niet graag hebben. Dus er gaat heel veel gedrag nog voorkomen dat we eigenlijk niet graag hebben, maar dat we eigenlijk niet meer willen bestraffen. En dan gaan we eigenlijk spreken over hondenmanagement. En hondenmanagement, of puppymanagement noem ik het vaak, gaat er niet zozeer over dat we onze puppy gaan managen, maar we gaan eigenlijk de wereld rond onze hond gaan managen. Zodat eigenlijk die situaties zich niet meer voordoen. En dat moet eigenlijk een automatisme bij jullie worden. Als je een bepaald probleem hebt, stel dan niet de vraag hoe kan ik dat afleren, maar hoe kan ik vermijden dat die situatie zich nog voordoet. En ik ga een aantal opsommingen geven van situaties, want iedereen denkt nu aan dat en dat en dat. Een aantal situaties geven waar je puppymanagement kan op toepassen. Bijvoorbeeld zindelijkheid. Het is niet leuk als een hond in huis plast. En vroeger werd dat dan bestraft. Er is nooit een oplossing geweest, heeft dat nooit niet opgelost, maar gaat iets om te doen. Hoe zou je dat kunnen oplossen? Het eerste wat je moet hebben is kennis. Je moet weten wanneer je een hond zich gaat ontlasten. En dat is 's morgens onmiddellijk nadat het hem opstaat. Niet 20 minuten onmiddellijk. Taxispeel, hem oppakken en ermee naar buiten. Meestal geraken ze zelfs niet tot buiten. Na het eten. Onmiddellijk? Nee. Vaak een kwartier tot 20 minuten na het eten. Ja. Tijdens intensief spel. Je zet ongeveer hoe lang? Uit ervaring dat jullie ondertussen al hebben? Voilà. Kwartier à 20 minuten. Dat gaat rap voorbij als je aan het amuseren bent. Hè.